belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. In verband met de internationale benzineprijzen zijn de prijzen op Curaçao lager door een fiscale maatregel van de overheid, waardoor 24 cent van de prijs afgaat, en door voorfinanciering van Curoil en RDK die 17 cent per liter betalen. Minister van Economische Ontwikkeling, Ruisandro Seintje, heeft nu aan Curoil en RDK gevraagd hier nog een half jaar mee door te gaan. En volgens hem, tegenover de Extra, staat Curoil daar open voor. Zoals we gisteren al melden in Access Journaal heeft het gemeenschappelijk hof van justitie van Aruba, Curaçao, Sint Maarten en van Bonaire, Sint Eustatius en Saba dinsdag bepaald dat partners van hetzelfde geslacht op Aruba en Curaçao met elkaar moeten kunnen trouwen. In beide landen is dat nu nog niet mogelijk. En volgens staatssecretaris Alexandra van Huffelen van Koninkrijksrelaties is dat goed nieuws. Ze zegt blij te zijn met deze uitspraak van het gemeenschappelijk hof. Het is goed dat er nu duidelijkheid is voor alle stellen die met elkaar in het huwelijksbootje willen stappen, dat het in ons koninkrijk niet uitmaakt waar je woont en wie je lief hebt, aldus Van Huffelen. Volgens Hubert Cristina, voorzitter van de Fundación Corsona Camina pa Libertad, is de beslissing van het gemeenschappelijk hof om het huwelijk ook open te stellen voor mensen van hetzelfde geslacht ingegeven door Nederland. Hij verwijt Nederland zich te bemoeien met interne zaken op Curaçao en stelt dat het een duivelsplan is om het huwelijk ook open te stellen voor mensen van dezelfde sekse. Hij is fel tegen de beslissing van het hof en zegt dat de kerken ook gezamenlijk op zullen trekken tegen de beslissing. Eerder deze week werd gesproken over de invoering van een computersysteem bij de Belastingdienst. Dat is gemaakt door Bearing Point. Minister van Financiën, Javier Solvania, is heel erg kritisch over het systeem. En ook in het parlement werd meerdere keren gewezen naar een slecht proces. Daarbij werd ook de rol van de douane aangestipt. Volgens Raymond Margarita van het bestuur van de APVO heeft de douane geen rol in deze. Het is een gevolg van politieke spelletjes dat we met de Bearing Point ramp zitten, aldus Margarita vandaag in de Extra. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama no centro de cliente na telefone 0800 035 de luna para de viernes voor die setor de mente te cu setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você tracita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. In 2014 werd een plan uitgezet om op Curaçao veiligheidscamera's te plaatsen. Gisteren werd erover gesproken in het parlement en volgens een rapport van de Rekenkamer heeft het project tussen 2015 en 2020 meer dan 21 miljoen gekost en is het project nog steeds niet afgerond en gaat er dus meer geld naartoe naar de plaatsing van veiligheidscamera's op Curaçao. Een Curaçaoenaar die in 2011 voor 20 gulden de nummers 4058 kocht, krijgt nu 11 jaar na dato pas uitbetaald. Het gaat om een bedrag van 81.000 gulden. Het nummerkantoor vermoedde fraude en weigerde uit te betalen. Na een lang juridisch proces is nu uiteindelijk door de rechter betaald dat de Curaçaoenaar gewoon recht op zijn geld heeft. Engelstalig onderwijs op Curaçao komt steeds meer voor, maar nu gaat ook het Sint-Antonius College, onderdeel van de Rooms-Katholiek Schoolbestuur, vanaf augustus 2023 Engelstalig onderwijs voor kleuters aanbieden. Op die manier kunnen ze zich ontwikkelen tot wereldburgers, zo is de gedachte. Op 13 december zal er meer informatie aan geïnteresseerde ouders worden gegeven. Opmerkelijk is het wel dat kleuters Engelstalig onderwijs gaan krijgen op Curaçao. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.